Dan zal ik je vertellen dat er eigenlijk van deze wedstrijd 4 koersjes nog kampioen worden kennen. Ik ben Oye Grien, Oye Bruinzeil en Wietefok. Sibo Siesling zou het worden kennen. De jonge Jasper van Siep Meijer zou het worden kennen. Tony Brundel zou het winnen kennen. En ja, Henk Rechts, die kent het vanzelfs ik wijs. Nou, die 4 die staan aan de prijzen als we beginnen bij de wedstrijd in Ichnerbregen. Nou, het is route is heel simpel. Je gaat er maar in, je hem tonnen weer weer om en dan kan je draaien met een gate en dan kom je weer om. En zo gaat het heel tijd heen en weer. Wie wel een leuke start eigenlijk. Daar in het midden daar zit Henk Rechts, die ziet het heel goed. Maar daar bovenin daar zit Sibo Siesling. En die dacht ik dat er goed zit, want de jonge Jasper die zit daar ook bovenin. En daar moest niet zo wat wijzen. Tony Brundel is net in beeld, maar dat zien we hem dadelijk zien later. En als die man dan losgaat, dan komt die raderhoek dan boven Sibo Siesling los. Nee, dat komt ze net echt. Nou, dan zien we eens even wat die man daar aan boord bij Sibo Siesling zit. Ja, het stemke van Sibo wordt vervormd. Nou, hier komt Tony Brundel aan. En die gaat er achterlangs. Hulmdal die denkt van ik ga maar één wij te kiezen. En dat is achter iedereen langs hoe stuurbord. En Sjen voor te komen naar die ene wal. En dan Sjen om er een of andere wijze weer wat tussen te komen. En moest even achter iedereen langs houden. Dat koe op een of andere manier. En dan gaat het al heel laat. Dan zwiert mij de Lietse staren. Maar ik, Jellis Banstra, komt er tussen terug. Gaat achter de raderhoek langs. Ken dan omheug. En dan gaat het verder. Maar het weer eigenlijk een griebus in die start. Maar het weer wel heel duidelijk dat Henk Rechts het goed dient hier. Die komt boven bij de bovenste tonnen. Ja, daar zit er wat even te krap op. Dan moet er even een jusjes omheug draaien. Maar dan komt er goed voort. Ja. Maar hij had er boven hem nog altijd lezen de Elkje. Die lijkt wat heuger en daar komt die hier tussen. En hij moet er voorlopig even blies. Ja, maar in het verder wie zijn, dan redt er dat goed op. Nou, en de rest van het veld komt erachter. Ja, de Jester Mar, hoe is dat mogelijk? Die komt ertussen. Ja, daar komt Siep Meijer ik daar nog even aan. Ken die ertussen? Nee, die moet Jester Mar voorlopig gaan litten. Nou, daar komt Sibo Siesling aan, daar komt Kees Jonker aan. En zo komt het heulenspul om die tonnen. Toch wel prachtig, zat dicht dat het al hier bij elkaar zit. Ja. En dan moet uitwieken van elkaar. Ja, dat is een heel raar tonsje. Je leest op bakboord of hoe stuurboord. In ieder van de beiden. En hoe stuurboord, dan mag je rjochtje aan. Want degene die door bakboord lezen, maar je moet ik roemte aan van de tonnen. Want het is een hindernis in de vaart. Nou, zag we dan verder in deze wedstrijd. Deze man die kwam heel let. En die moest Tony Brundel en Jelle Talsman die moesten hier wachten op een raderhoek dat ze kwamen. En Tony Brundel die komt hier als een van de laatsten om de tonnen. En die denkt bij hemzelf nog maar een keer. Hier ik nou maar een goede start gaan. Dan hier ik erbij west. En nou maar ik in deze wedstrijd weer wat vooruit zien te komen. Together trouwens met Jelle Talsman niet. Want van de morgen nog vierde is in het klassement. Nou ja, hij gaat dus voorop. Henk Rechts. En dan komt het hele veld erachteraan. En het is een schitterend gezicht. Werkelijk goed te zoeken. Maar als je dan richting Jesterzee gaat werd die tonnen leidt. En dan gaat het hele spul heen. Het gaat breed uit. De ene gaat daarheen. De oren gaat daarheen. Prachtig, schitterend beeld is dat. Als je dat sjoggen werd iedereen heen gaat. En Freddy van der Heijden die leidt voorlopig nog laatste. Nou, van de voorkant liep het zo. Als je dan sjoggen onder de vak terug bij Henk Rechts. En dan kom je bij het Huleveld. Maar onderste tonnen. Daar is Henk Rechts volledig baas. En daar had er de Eelkje van Jeroen de Vos even achter hem. Maar daar shot er voorlopig net niet om. Hij shot voorlopig maar vooruit. En dan kan je even ergens komen. Nou, dat is de onderste tonnen. Binnen nog wat prikken mekken verder. Als die Eelkje daar ik omheen is. Even zien. Wat heel verwoed aan die scoorten lutsen weer om het weer bij te komen. Ja, het zit heel dicht bij elkaar. De Jester Mar leidt even haast in Siep Meijer aan. Maar die komt toch goed voort. En het is maar een keuze welke meidje wat voor tonnen had je al hier nemen. Want dat is net voor iedereen gelijk. Soms kom je gunstig om de stuurboordstonnen en soms kom je gunstig om de bakboordstonnen. Het is ik maar krek wat je het zeil steen had. Nou, dan komen we bij het moment dat Henk Rechts deze wedstrijd wint. Sure. Hij kon net goed de tonnen helje, doet een slagje omheug en die draait dan Jeroen de Vos helemaal kapot in dit stikje.
Hij begint aan met een vak te slaan en ik ken helemaal niks meer uit. En daar wint hij dus de wedstrijd. Daar komt Henk Rechts op de ton en dan maakt Jeroen de Vos nog een slagje naar boven meidje. En dan weet je dat Henk Rechts de winnaar is, want daar maakt het echt baat mij in deze wedstrijd om op voorsprong te komen. En ik denk dat er op dit moment al viel, misschien ik wil jij er al in de wedstrijd, dat er daar wijzen zal. Die tonen er meer moeite mee. Kees Jonker bijvoorbeeld. Kan er nog tussenkomen? Hij ziet het goed voorin. Hele wedstrijd, ja, strijden manhaftig daarvoor in. Maar de koelder krijgt omheen en dan komt het helemaal klaar. Maar het bleef verschrikkelijk spannend in de rest van die wedstrijd. Henk Rechts leidt voorop en de Eeltje leidt erachteraan. En de rest, dat wie net te bestekken hoe dat weer. Deze loop, dan ging die man die kant al in. Alleen Tony Brundle ging de oren kant uit. Zou die er tussen komen? Zou die er net tussen komen? Hij kreeg een paar hele mooie vlagen, maar het kwam net helemaal goed. Al kwam er wel wat naar voren verzeld. Nou ja, dan zien we hier de man Siep Meijer en Kees Jonker weer om het tonnen komen. En de Sienna die erbij komen. En opnieuw had Kees Jonker correct de leeg stuurt om goed bij die tonnen te komen. Ja, en dan gaat Siep Meijer oer hem heen verzeld. En dan mat er die voorlopig gegeven. Maar hij joeg nou net op diezelfde Kees Jonker. Hij koel wat voor in Bluwen. En dat weer wel mooi. Dat geldt ik voor de man van Jester. Maar niet goed oer Sibo Siesling heen stoten. Die kon er ik bij blijven. En Tony Brundle die maakt al even 4 voorop om daarbij te komen. Nou, dan zien we een strafrondje van Jelle Talsma. Die moest 2 keer een strafrondje doen. Toen moest er de oren ik nog een keer, want toen kwam er verkeerd uit. En die leidt voorlopig even de laatste hier in de race. Als hij weer op bijgaan naar de onderste tonnen. Maar de wisselingen die weer een legio in deze wedstrijd. Zo je de jonge Jasper die daar komt. Daar komt dan Kees Jonker onder Del Kender daar helemaal onderlaan. Nee, die kan er net goed bij komen. En dan moet er voorlopig de jonge Jasper gaan litten. Wil er nog een enorme vlaag krijgen. Wil ze er achterlangs gaan. Maar dat krijg je dan altijd vanzelf. Dus de jonge Jasper nog steeds de tweede man. Die oren bij de man die de voorlijn binnen in beeld. Deze man wel. Freddy van der Heijden. Maar die leidt elke wedstrijd achterom. En we willen hem toch eens een keer snel litten. Dat ik helemaal achterom leidt. En dat leidt nou weer in deze wedstrijd. En de zullen zelf heel ontevreden mee wijzen. Maar ze zullen al strijdbaar al die wedstrijd. Nou, dan komt er ineens een blauw tonsje in. Want daar moet de skippen dan omheen. Dus een oor tonsje die moet omhoog komen. Maar Henk Rechts wist het uitstekend te vinden. Geen enkel probleem. En die kan die tonnen goed passeren. En de rest kan dan komen. Dan komt de Eeltje en dan komt daar achteraan. De jongens van Los komen daar om die tonnen. Die worden dan treden. Maar deze man wordt de eerste. Geweldige wedstrijd zielt. En 4 wij de eerste. En bij het beslissende slag in het tweede kruisrek. En de rest, ja, die scoot zou behoeken. Maar Duke maar zeggen hoe spannend en wurgend spannend dat de stand weer en het klassement nu is. Ja, dan nemen we de nummer 1 toch nog maar even Henk Rechts. Nummer 2 dus Jeroen de Vos. 3 Delme Los. 4 Siep Meijer. 5 Walter de Vries. Dan 6 Sibo Siesling. Sande Tom Brundle. 8 Gerald Tadema. Dan Jochen Kees Jonker. Michiel Kalsbeek. 10e Alde Centimeter. 12e Jelle Talsma. 13e Sikke Heerschop, de winnaar van Jufster. 14 Henk Keizer, dan op een 15e plak Jilles Banstra. En 16e, we zeggen hem, krijg nog in beeld, Freddy van der Heijden. En dan gaan we naar het klassement. Ik lees het even op van papier in dit geval. Siep Meijer, die zit op nummer 1, maar 9,9 punten. Dan Henk Rechts, maar 11,8, de vlak achter. Sibo Siesling, 14,9. Walter de Vries, 18. Jeroen de Vos, 9. De Lietse Lies, Tom Brundle, 21. Grutte Pier, 22. Nou, dit zit nog eigenlijk dicht bij elkaar alle hier. 8e is de jonge Jelle Talsma met 22 punten. Dan Sikke Heerskop, 30,9. Kees Jonker, 31. En zo gaan we verder naar beneden. Ik lees al je maar even op. Centimeter is 11e met 33. Dorp Jester, maar het 34 punten. Michiel Kalsbeek, 39. Jelle Panzer, 40. En dan Hendrik Keizer, 48. En Freddy van der Heijden zit boven de 50 punten. Die zit op 58 punten. En sluit maar, zeg je in de plak, de Riegen.